De winnaar verkiezingen alleen. We winnen verkiezingen aan? Nee, jij doet het niet. De winnaar verkiezingen alleen. We winnen verkiezingen aan? Nanga true of waarheid. Zo wat de true of waarheid. Allebei de twee zijn goed. Hetzelfde. Maar dan kom ik wel afspraak op gebruiken. Welke gaan we gebruiken? Zo kwam. Waarheid gaan we gebruiken. Oké. De winnaar verkiezingen alleen. We winnen verkiezingen aan? Zo leugenachtig als? Meer die dingen wat ik ook want ik vind dus maar via toch zien was een soort sani poku. Wat op vrij poku? Want ik vind dus maar via toch zien man. Ja begrijp. Ik ga naar een vergadering. Dat zijn niet een bepaalde climax. Maar dat zijn een climax. Dan eigenlijk. Die play voetbal, je warm up voor een play. Dat is pas play, sta je doen? Er zijn geen sporters hier, no? Ja toch? Dan je het kassa rustig, zodat ik wel ook zo in het is nog een blessure. Dus de enkele comporten. Kom zie de vraag, kom zie de vraag, kom zie de vraag. Kom zie de vraag, kom zie de vraag, kom zie de vraag voor de telefoon. Zo in de telefoon, kom zie de telefoon, kom zie de telefoon. Kom zie de telefoon. Kom zie de telefoon. Goedenavond. First Lady, voorzitter Vijfhoven, Alintra, jongere leiders Sadijaso en Yusalina Salme Baru Odi. Krenet mi konjaso, voor tijgi Yusaiden ik midden naar NDP. En mi e bribi tak bakatenik batak na you. En misataki, als het goed is, je allemaal zijn de ontratenti naar NDP. Maar wat dus maar deze arkimi rondom, bakatenik batak tide, Yoshitaki trafas no de, yabif kleuren pas. Maar ook toe, jullie NDP deel op het veld, dat je kies moral handvater. Fugo mi desma. Mine wat chimoi. Lagere school. Metananga de bigisma pina ponboiti. En ondanks de sopching. Me shiwa mai kong haast alle na TV. Brasa. Hand in hand. Schouder aan schouder. Zij aan zij. Amai kom Aladdin na TV. Dan misreflect chima met. Mama die sneeuw hier jong. Aladdin. Amai kom Loma Kondre. Lopma Kandra. Suriname is van ons. No was man ook kom bouwen op Kiuro. Na omus bouwen op Bakrabasi Akaba. Mi doap chimoy. Maar me jere de sani. Itak ma samana maya jong. Amai na iweli no. En die groot komoro bigi, alkimi boom, misapsan kolu jatire neti. Da eerste lees samo stem. Mi heb 20 jaar. Dan een directe omgeving naar bij Mama Bobby. Suma sapsan na Mama Bobby partij. NPS PK schreef Mama Bobby. Dat was de directe omgeving. En in dat onwege in dat soort dansie dan de directe omgeving. Dus, mijn grokom en oma, opa, moeder, vader, oom, tante. Asana automatisch groen. NPS, Trasma Dode. Dus aan eerste lezing, Samigo stem. Mi go, mi kleuring NPS, ik was 20 jaar, had je mi tori kon niet. Maar First Lady,
Terwijl met Grokong, Meshitaki, zolang het begon bij de revolutie, maar waar regering een signatuur voor Refa, Milek Jongboy Meshitak na soso in de regeerperiode dat is Ranakebouw. Brokebouw, Scorebouw, Takanabi, en SZF in de city, en Joosma en Draai, soso in de regering dat die, en nog als een minister, en ik jaso dat hij bouw brokie en frustreren heel verkeer van Kondre, toe echt brokebo aan dat Eginas corruptie, misap ete wie de chiboy, schoolonderzoek was regelmatig. Ja. Schoolvoeding was toen al, ik praat over jaren 80, en wat de jongens maar die Scarino ben geboren in deze. En ook toen, we leren Flop Stranang, vlaggenparade was verplicht, toen ik op de lagere school was. Desondanks de druk van de omgeving, praat over 1996, NPS. En daarvoor is in 2000, want dan natuurlijk ik kom op huis, dan mijn Lucas systeem, en toen was ik al overtuigd in mijn hart, dat wanneer het gaat om ontwikkeling, zichtbare ontwikkeling, en ook bla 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 bla. En tussen zij kan zien, ik kan terde, ik kan ook weer doen, dat ik kijk daar. Mi weet dat ik naar NDP. Dat deed dat nu weer met groene trui. Ook als Latour, mi go. Iedereen denkt, conform afspraak, mi go in een hok. Mi loop op de NDP, mi kleuren die bouwta. Omdat ik kan gigs van een taktaki, maar dan wou ik sabi na duma fraga ewai. En if was maar de jazo en die sabtaki na NDP, het jaar ontwikkeling kom, bari yeah! Skrekkie. Mr. NDP. En we make me mind of a moment that if we do one just run go to the next level, dan gaan we allemaal ook toe tjan naar een bravo stem die NDP. Voor de jongeren hier. Ik heb structureel aanpassingsprogramma meegemaakt. U gaat schrikken wat ik ga zeggen. SAP, onder Venetiaan. Jawel, ja. Scherp zand in de emotie naar de soekoe. En boek voor Bindakaas. Voor de markt, u gaat niet wel geloven. En laat mij vandaag hier een statement maken. Want we hier de politiek tegenstanders van de oude politiek analyse de mij leggen uit NDP en NDP broeder, Arki Jaso. We hier dat die frontregering altijd economisch stabiel. Luister goed vanavond. Frontgerelateerde regeringen, dus ook waar regering Sastono, steeds wanneer zij aan de macht zijn geweest, de elite kwam verpoperd, armoedige, pina, poti, dokodi, bokoda, chocho, volk naar baka. En allerlees de NDP komt, NDP hebben gekregen af van het baka. If you de jaso en je vast naar samen tegen je, kijk vandaag nu in uw portemonnee. De maya bokwa kode, de maya pinawi, de maya chochowi, de maya so, de maya saka wotagrom. Maar ik hoef tegen je, er is hoop, want er is een nationale democratische partij in dit land. Zijn ook wat we dingen verantwoord baka is dit baka. En we gaan ervoor zorgen dat de Surinamers weer die plaats gaan geven die Surinamers verdienen. En na Sanso Abjaso Dodo, ik ben tegen je boy. Ik ben boos, ik ben echt boos. Want de man die ziet, ze brengen het land naar de maan. Maar net tegen je, ik heb Kumu, naar het Piki Sakafika. Dan gaan we ze zeggen, Jan, take your bundle and go home.
Angate. Osso. Wegwezen. Luistert u. Ik ga dit volgens mij 4 keer herhalen vanavond. Elke keer wanneer een front-gerelateerde regering, dus ook deze regering van Chan en Brunswick, aan de macht is, laten ze een verpauperd volk achter, alle infrastructuur brokken, onderwijs brokken, gezondheidszorg naar de maan, Onderhoud. kinderen zijn moesten kiezen krakafuga scoren. No machine strategie. Dat is elke keer wanneer front aan de macht is en wanneer NDP aan de macht komt, dan moet NDP die puin opruimen en dan moet NDP ervoor zorgen dat we jaren volop combatten dat we een menswaardig bestaan. Want meneer Masra Jogi, het is een aantal lezen, maybe die pikeda, no pikeda TV, no pikeda Jogi dat idee. Want die tak was in limbo en die tak naar limbo, dat die jaren jaso. Inderdaad, je kan een land niet blijven sturen dat je dan die subsidie nog moet, want de gebruiker moet betalen. Maar wanneer je als regering het besluit neemt, het politiek besluit om subsidies af te bouwen, dan moet je ervoor zorgen dat je een sociaal vangnet in het leven roept, zodat die de smaak die nog maar bij de mierprijs, dat die kan vangen op. Maar Jan naar Brunswick komt en ze hebben een programma uitgevoerd. Voor alle subsidie voor water, voor alle subsidie voor fire, voor subsidie voor gas weggaan, zonder een sociaal programma. En die tegen maar in limbo. Boutersen heeft altijd geweigerd om te snijden in het sociaal programma. Die kan minder in discussie eten. Zolang we het een sociaal programma. Boutersen dat we ons afhouden toon naar money voor Kondre. Maar we gaan niet snijden in het sociaal programma. We gaan niet snijden in onderwijs. We gaan niet snijden in volksgezondheid. We gaan niet snijden in dat rakata. Die is maar voor wie. De man is komt en de man komt gewoon en de man voor alle subsidie. Omdat VAP een kapitalistische regering is. Een kapitalistische partij. Ze werken voor de kapitalisten. Dus de man naar niks te maken dan aan jou. Maar die komt voor tijd dat je hoop moet hebben. Want grand tijd voor kado NDP en besta ete. A refo no dede. De refo is a dalibi. A refo de ete. En de 25 mei 2005. We make a refo fraga wai bakai na Kondre. En we zorgen dat die apartheid die op Atiga vallen. Apartheid dat die lobby gaat vallen. En koppakken aan de macht. En we zenden maar die squad also. De wani of de no money. Zo wa also. Na je poetregering en na je poerregering. Wel we poer de baka. De wani we poer de. De no wani we poer de. Everybody yeah. Luister u. Ik hoor, Chan heeft reserve opgebouwd. Met contact was aan die vaststellen. De reserve die is opgebouwd. Kunt u een productie voor me noemen dat daar tegenover is? Een bedrijf dat, los van wat we al hadden, staatsolie van Bouwdatij. Ja. Dus luister goed naar me. Als men zegt, we hebben gespaard, maar u kunt geen productie daar tegenover stellen, dat betekent die besparing is kunstmatig. Ja. Ja? Luister goed man. Die reserve, zogenaamde reserve die is opgebouwd, is kunstmatig. En dan ga je zeggen, er zijn 2 bronnen van die reserve. 1 zijn de stortingen van IMF. En dat betekent dat een deel van die reserve leningen zijn die wij terug moeten betalen. Dat is nou vies die bron. De tweede bron van die reserve is omdat zij niet hebben geïnvesteerd in onderwijs. Ze hebben niet geïnvesteerd in volksgezondheid. Lugu de broko passie naar nooit passie de broko zo in Sanang. De man doet niks in haar Kondre. Dus inderdaad, als je niets doet, dan gaat u geld overhouden in het land. Maar met die tijd die amor op een moeilijk pisifatorie die zie.
Als we kijken hoe ze ons hebben uitgeknepen, dan kan ik tegen you dat de prijs die wij daarvoor betalen is veel groter dan die hele kunstmatige reserve van ze. Dat betekent dat we investeren aan money voor we aan een boetang money naar boven de tapa als centrale bank was we die geproduceerd. Dus met de man ook al lauw you naar een verhaal van dit en dat van reserve. Er is geen enkele reserve. Ze hebben alleen u uitgeknepen. Ze hebben u niet gegeven de basisvoorzieningen die u nodig heeft als vallen voor een boem staan. En dan komt het de reserve. En ik denk dat je haren dan. Ik denk dat je krati. Die rest zijn stagiaires. Zo weten die van regeren. Laat ze naar huis gaan. Ik denk dat sanisme die maar regeren. Luistert u. Ik ben gisteren naar de Kranenweg geweest. Er is een inheemse gemeenschap daar. En dit is gaan we nog in Migo Lukding. En het plaatje dat ik ga vertellen van de Kranenweg geldt ook voor Wintiwai en Houttuin en Evram en Goede Verwachting en Charlesburg en Drietabike. Overal waar ik ben gegaan de campagne tot nu toe. Het is hetzelfde verhaal. Migo, misschien mooi betegelstratie. Tot ongeveer de helft, want het is heel langer voor mij van 7, 8 of 9 kilometer. En dat is maar zo, die grap is zo mooi. Dat is Bouterse regering 2. En als ik kijk naar hoe de rest van de weg is, dan heb je een beeld van heel passie bij mij. Terwijl je dat is maar krutu, dat je hun grondpapieren al jarenlang hebben ze hun dingen ingediend voor verdeling enzovoort, want ze kunnen hun grondpapieren maar niet krijgen. Dan natuurlijk je arca-kritiek. Maar naarmate we verder gaan, dan wordt de vrouw Taki, we leveren kritiek, maar we zijn dankbaar. En meneer Misikaba, Tjara Boskopu die apartheid, dat ja in de af kom ik propaganda. Ik zeg met mijn eigen woorden, jullie hoeven geen propaganda hier te komen maken, hier is paars. Waarom? Dat is wat te zeggen. Afaya Sahari naar NDP-regering. Awatra Sahari naar NDP-regering. Dat betekent Abra Pasiba. Die kinderen en de NDP moet schoolbus, want het is een heel lange straat, NDP moet schoolbus. En de regering die komt, de pura schoolbus. Of nog zo, a passie, nee, schrijver, wat er schoolbus, no one kon naar bakassie. En kinderen moeten 2,5 kilometer lopen om de schoolbus te pakken. En dit verhaal geldt voor alle andere wijken waar ik ben geweest. De enige zichtbare ontwikkeling die de mensen kunnen tonen, kunnen ze alleen verwijzen naar een NDP-ding. Zo wanneer mo, zo wanneer sabimo, apartheid zijn ontwikkeling komt. Zichtbare, tastbare ontwikkeling. Elke keer wanneer ze aan de macht zijn, is de Nationale Democratische Partij. En omdat NDP naar apartheid zijn bouw, dat neemt niet André Misikaba, niet naar NDP. Omdat NDP bouw, de Tamane bouw. We kunnen toch vergelijken? Noem mij één ding dat deze regering heeft. Eén. Zebrapad. Corruptie. Zebrapad. Ik ben meer dan 5 vergadering geweest volgens mij. Niemand, misschien die keuze, maar niet geen die andere plaatsen. Maar noemt u mij één ding, zichtbaar duidelijk. Er is vandaag veel gesproken tot de jongeren. Ik spreek ook tot jullie. Studentenflats, wie heeft het gebouwd? Wie studentenflats? Wie? NDP-regering. Dat je een lening kon krijgen bij de NOB om je studie af te ronden. Want kan iemand nog een paar jaar maar je de strap in stuka. Je kan gaan naar NDP, je kan gaan naar NOB voor de qua lening. Je rondt je studie af, later je paar jaar rustig gaan. Suma zitten NDP. Beurzen naar het buitenland. De OSB bouw een bepaalde percentage van die woningen. Bouwden ze met taki, met eigen structuur, ze hebben woningen. Moeten naar jongeren gaan. Zou animo, hoe denk je niet, Chandu. Chandu komt en je kon je een gamboe qua tv. En kon je lekker uitpakken. En geef je nog na 5 jaar. Wat heeft hij gedaan om jullie ondersteuning weer te ontvangen en te krijgen? Noem me één ding. Als je maar één ding noemt, ga ik weg. Eén.
Vliegen, vliegen. En als ook meekeuze niet kan noemen, niet één ding, niet één ontwikkeling kan opnoemen, wat deze mensen die nu zitten hebben gedaan, dan is het duidelijk wat we moeten doen. Over 2 maanden en enkele dagen is ervoor zorgen dat deze geweldige partij, de Nationale Democratische Partij, terugkomt in het regeercentrum. En inderdaad, we zijn niet feilloos. Wie is feilloos? We zijn niet zonder gebreken. Maar één ding dat jullie man takif NDP, dat de politie, in de man takasa dat NDP, we werken keihard, dag en nacht, wanneer wij aan de macht zijn, om ervoor te zorgen dat Sanama Abwa menswaardig bestaan. En de fouten zo met in het verleden, we hebben geleerd uit die fouten. En met de takking etualesi, dit is de laatste kans van politiek Suriname. We kunnen niet meer zullen met de belangen van dit volk. En wie zou kan promise, ik van voorstellen dat ik dat aan de vergadering. We promise dat we ook eerlijk, we worden oprecht, we worden transparant en we gaan keihard werken, dagelijks, step by step, om het getij te keren. Want zo opnieuw wie allemaal die erover is, dat is er zo wanneer in Suriname. En tot slot, vrouwen. Ik heb zelf een vrouw en die heeft me 5 kinderen gegeven. 4 jongens en een meisje. Is een bijzondere zegen. En First Lady, een keertje was mijn vrouw, ze had het zeer aan haar handen. En over het algemeen ook mijn vrouw. Met bortuère, Milodina rijdt voor de borman. Maar we moesten niet angry. Maar Milodina rijdt de borman. Dus over het algemeen ook mijn vrouw. Maar ze was dus ziek aan haar handen. Dus 2 weken lang moest ik koken. Die zorg alleen en dan brokkel in van wat kook ik vandaag. Ik wist niet dat het zo zwaar was. En soms niet dat het niets in de koelkast is, maar je moet een combinatie maken toch? Dus alleen dat. En sommige vrouwen koken inderdaad 365 dagen. 360 dagen per jaar. Elke dag koken ze. Hé, vrouw, moet ik ook big op ja? Ja. En ik weet niet welke van de sprekers het heeft gezegd. Ik denk praten, ik weet het niet meer. Of ik weet het niet meer. Van ik denk praten. Dat wanneer je die moeders helpt, dan help je die kinderen. Die de toekomst zijn van ons. De toekomst van het land. Dat doe je met me. Dus wanneer NDP straks terugkomt in het machtscentrum, dan zal ik, André Misikaba, in elk geval ervoor waken, en met mij natuurlijk de anderen in de partij, dat wanneer we beleid maken, dat we ons vergewissen dat die moeders er beter van worden. Want inderdaad, hoe je de man, hoe je sanan. Kijk hoeveel vrouwen hier zijn. Kijk nu. En de mannen zijn altijd in de minderheid. Ik ben een pastor in de kerk en als ik kijk naar mijn kerk, ik heb een keer aan die andere leiders gezegd, if de vrouw in de kerk is taak, de pastor dan saki. Er mag geen staking uitgevoerd in de kerk, want vanaf priesteam tot voorbeden, alle cruciale diensten in de kerk worden door vrouwen gedaan. Als we kijken in de politiek, hetzelfde. In de campagne zie je 20% mannen en 80% vrouwen. De Arkino, unom op de vrouwen in campagneperiode. De vrouw die jou hier is aan het tijd, je mengen wordt naar bohante en samen naar de trouwen van partij. En we gaan ervoor zorgen dat we met beleid uw leven beter gaan maken. Dat is wel een belofte die ik doe. Dat we ervoor gaan zorgen dat onze vrouwen en onze moeders in het land het beter hebben. Dit kan ook naartoe. Ujewa anu na popi janu je. Una popi janu je. Okay,
zie de anu. Kom zie de anu. Het is een zeker dat je nou in de weer. Kom zie de anu in de loop. Kom zie de anu. Alvast van shoes doen we deze, nou we gaan zo even. Moeten we nog een paar sprekers laten halen? Huh? Als het is fijn, het smaakt naar meer. Is die paarse saus. En nu wat er op is in de abing. Zo. Swakkie. Dat kan zo zijn. Nou wat er op is in de paarse saus, die. Zo. Travas no de? Travas no de? Naga! De wina verkiezen naar een leen, we wina verkiezen naar wat ragan de? If next na de morgen, dan wil ik u bedanken. Fijne avond. Een vergadering de span. Tot onze volgende week vergadering. Look was maar they say dat je wat fight. Je wat praza. Je als een lobby. Wat apartheid. Je als een lobby partij.